dan mag het een beetje prettig gestoord verwezen. Dat ben ik wel. Ik veel meer helemaal thuis. Op dit moment hebben we in de opvang ongeveer 200 vogels. Voor een groot part binnen het winterslachtoffers. Want wij hebben natuurlijk een hele categorie beestjes die het net zo goed door de snier kennen. En deze twee futen zijn daar een goed voorbeeld van. Die in de tijd van de winter en de sneeuw en ijs de dieken nogal eens onsjuggen verwetter. En dan dus landen op het asfalt en daarbij dus alle skavondjes onder poortjes oprinnen. En het nadeel, alleen nog ik nog eens van bloed, is dat een vogel er lek van wordt. Dus een vogel die wetterticht te wezen, die wordt wierd. Kerst nou ik zien. Ze zijn een beetje wierd. En dat komt door het bloed. Maar je neemt dat een vogel is lek? Ja, dat nemen we lek. Dus in het slechtste geval zullen ze zinken in het water. Dan ben je echt helemaal lek. Ken dat? Ja, dat ken. Dan in het vogel vol water. Ze verenpakker in het vol water. Ze moeten nou dus bijkomen van de skavon en ze moeten hun verenpak weer waterdicht maken. En dan pas kunnen we ze wel loslaten. Want dan zullen ze bij de eerste beste ruim bij boeten, zullen ze weer Volrennen. Volrennen met water. En dan komen ze hier even het werk. Eigenlijk ziet jouw lippen in het teken van het opvangen van beesten. Ja. Ja, en meesken. En meesken? Ja, meesken doe ik er ook bij. Ja. Nee, wij hebben natuurlijk een heel soort vrijwilligers en een heel soort stagiaires. En in mijn werk als docent krijg je een heel soort ben te maken. En dus ja, daar heb ik een beetje, opvangen is een groot woord, maar daar werk ik het meeste mee. Beesten en meesken. Ben je wel helemaal klaar? Ja. Oh. Ja? Hebben we ook al even een plisje voor de extra taak? Misschien nog net? Nee. Mooi. Bouke, als doe dat nou haast eens even regels. Dat Ja, iedereen een extra taakje krijgt. Ja? Jou zal je maar even een... Jas even een wedstrijd heen. Nou, bijvoorbeeld. Ja, het er ik bij Jos. Ja, ja. Het er maar 5, dus dat scheelt. Wat nobel van jou. Nou, dat weet ik niet. Dus zo doe ik het gewoon. Zo ben ik. Ik zou dat niet nobel niet helemaal willen. Nou, ik zit dus achter de PlayStation. Ja, nou ja, elk zijn hobby. Laat het er maar op houden. Hè? Shitspeeltjes zeker. Daar ben ik op bang voor. Herkenbaar. Duck Hunt. Ja. Als we vroeger loslaten, dat is dus het mooiste moment. Dat is dus beloning. En dan doen we het juist ik maar zo vol mogelijk vrijwilligers erbij en de studenten. Dat mag een keer meemaken. Dat gevoel dat zo'n vogel dan voortvliegt. Daar gaat het al hier om. 1, 2, 3. Wow. En weg zijn ze. Goeie. Ja, goeie. Wat ben je man dan? Aan het kletsen. Kletsen? Ja. We zullen hem naar je denkje bewonderen. Naar je sneeuwschuiven. Ja man, Goeie. je bent lekker in het train. Ja, Mooi. klopt. Maar en waar ben je dan? Ik ben Jan. En ben je de zoon of de Algeren, ja. zoon van die meneer? Van die Grieze meneer. Ja. En je zit jij in de zaak? Ja, klopt. Ja. Dus en neem je de zaak dan over van je huid? Nou ja, ik heb hem al naam hè. Ja. Ik ben lang met pensioen. Hij is lang met pensioen, dus maar hij pleegt nog een beetje. Ik ben hier in 67 had ik het ondernaam. En dat ik een protte verhoor in die tijd?
Ik ben van Jochem kilometer naar 2000 kilometer gegaan, dus dat kan wel zeggen dat er wat verloren is, ja. Ja. Maar ik in alles natuurlijk. Hè. Toen hij begon, hij fietste in het zwart, in het zwart en in het zwart. En je daar haast fietsen in alle mogelijke en onmogelijke kleuren, maten, soorten, elektrisch. Wat natuurlijk heel belangrijk is. En daar ben je mooi opgegroeid dus? Ik weet het beter. Nee. Mijn vrouw die hier de winkel en daar zit nou de dochter in. Dan ben je weer te geren, hè? Ja nog. Die maar zijn zusje. En dat bevalt goed, dat is hartstikke leuk. Dus wat dat niet gaat. Ik mag je rijden omprutsen. Ik moet je verloren denken, van alles moet je wel wat. Vroeger als jonkie, dan slepen wij in bedstee. En daar is meer maar gewoon dan in van die veilige spel. En die zetten we dan onder en daar een petje tussen. Dan gingen we licht op bed. Dat was eigenlijk het moment dat je al een beetje in aanraking kwam met techniek. Met die elektrisch brood. Dat was de eerste, volgens mij. Daar ben ik mee geboren. Nou, staren, ja, dan komen de radio's op lapen. En dan kan ik nu met me die idee en die ga ik een keer maken. Er zit er een pet wie steken. Ja, ik vind ze een mooi model. En iemand die zit er hele oren door de oren en er komt wel weer oor in. En de eind loopt het maar. Ik ben gek met die radio. En is dat zo nou en dan ook wel eens een hele uitdaging om zo'n radio gewoon te praten te krijgen? Ja. Ja, maar dat zegt ik wel van jou hier maar bij sommigen, waar het eruit komt. Ik zit hier weer vaak, had ze dat heren, hoe vaak ik wel vlog, kuil. Maar dan ga ik weer een trier bij de meer kan ik hem uit de stroom gaan en dan krijg ik weer op de ander. Nou, dus dan komen er wel rare woorden uit, hè. Dat had ik dan nog wel. Maar meestal, de heer me net dat ik radio lood. Zo. Zo'n je zonder kinderen? Dat zal allemaal maar. Nee, we horen het. Als ik gelijk vroeger hoed krijg, maar een mooie hak, dan ging ze net voor mijn leven net. Ja, dan maak ik zelf daar tegen even maar ook net. Maar jou maakt een verhuisje? Ja, wegen ziekte, dan zijn wij je wel wij maar. En wegen de vrouw. Maar over, dan bleur je nou. Dan moet je net wij.